Kijk, sport en voeding zijn steeds meer met elkaar verbonden. Als je gezond eet en goed eet, dan kan je sport goed bedrijven. Lekkere sapjes, zeg maar, zoals fruitshakes en dat soort dingen. Nee, ik vind een lekkere fruitsalade vind ik wel lekker, vooral in het buitenland. Ik zelf eet bijvoorbeeld ook soms in plaats van een bak chips een bak druiven. Je moet veel voedsel eten waar energie in zit, waar je energie uit haalt. Je voelt je gewoon krachtig en fit. Mensen willen altijd dat het lekker is en dan maakt het niet zozeer uit wat het is. Ja, na de training hebben wij vaak een lunch en staat er fruit, allerlei soorten fruit ter beschikking. Gewoon heel veel groenten natuurlijk sowieso aan tafel. Of pasta maaltijden of broodmaaltijden. Ik denk als je het aanpakt bij de ouderen, dan neem je de jongere generatie vanzelf al mee. Dus als je moeder je gewoon gezonde voeding meegeeft, een appel in plaats van een snack, dan leer je dat al vroeg. Een komkommer, bijvoorbeeld tomaten, fruit, banaan of een appel. Ja, natuurlijk kan je ook wat snacks erbij hebben, maar de basis moet gezond zijn, vind ik. Ik denk dat goede voeding heel belangrijk is voor het beoefenen van je sport ook, om zo eigenlijk zo goed mogelijk te kunnen presteren. Waar ik sport, wordt daar wel heel erg bewust over nagedacht, dus er ligt er altijd een appeltje. Een gezonde sportvoeding is een goede basis om te kunnen presteren. Ja, als je zoveel traint en veel wedstrijden speelt, is dat wel erg belangrijk. Iedereen die sport, die weet hoe het is om lekker in je vel te zitten. En als je gezond eet, dan heb je eigenlijk dezelfde sensatie. En sport en gezonde voeding versterken elkaar ook. Kijk, kinderen die eten natuurlijk wat ze voor hun neus zien en wat in de kantine aantrekkelijk is. Zeker als het om snoep gaat, pakken ze graag. Het zijn natuurlijk de ouders of degene die de vereniging runnen die daar thuis ook op letten, maar dus ook op de vereniging op letten. En dat zie je veranderen. Dat die mensen zeggen, nou, het mag best wel iets van de snoep nog misschien zijn, maar de kern is dat het anders moet zijn. Je kan er ook een broodje kipfilet van maken. Weet je kan het er gewoon aanbieden en dan zullen mensen het vanzelf gaan eten. Nou, onze eerste quick win bij HV Westland zal zijn bruine verse tosti's aan te bieden. Je kan iemands keuze natuurlijk wel beïnvloeden door andere soort dingen voor te schoten of te verkopen. Simpele recepten, altijd een goede alternatieven aanbieden voor geraffineerde suikers. Yoghurt met fruit of krusli, dat soort dingen zijn natuurlijk ook gewoon een makkelijke, snelle hap. Je moet dingen veranderen door er iets tegenover te zetten en niet door het weg te halen. Dus als je zegt, ik haal alles wat nu niet zo gezond lijkt weg, krijg je die discussie van, dat bepaal ik zelf wel. Broodjes gezond, broodjes kroket. Ligt eraan wat je wil. De gangbare producten, maar ook zeker een aanbod van vers fruit, verse belegd broodjes. Ik denk met het oog op de toekomst, overgewicht bij jongeren en dat wij met een gezond aanbod in de sportkantine de jeugd goed kunnen bedienen. Ik denk als ik nu bij kindjes die ik training geef zie dat ze eigenlijk al wat dikker zijn en zo, dan denk ik dat het heel goed is dat het normaal wordt om gezond te eten eigenlijk. En als iemand het goede voorbeeld moet geven, dan is de sportkantine het wel, vind ik. Zien van een ander aanbod, daar begint het mee.